Dit programma werd mogelijk gemaakt door Autoservice Geins, Wasserie de Orchidee, Vleeshouwers Financieel Advies, Crevo Ramen en Deuren, Hanze Dranken, Grand Café De Pauw en Autoschade Peter Brouwers. Beste kijkers, truc van het inkopen. We gaan nu naar voren halen de schuipjes uit weer. Nou, stel ik even voor aan de kijkers van TV11, want ik weet het zelf ook niet. Keer zijn in de jeugd geweest, stel ik heel even voor. We zijn van Weert, van de Schuipjes, van het Groene Woud. En we zijn blij dat we hier mogen komen. Dus, daar zijn we van. Ja, zoals elk jaar traditiegetrouw komt hier. Wanneer is het groot geropen? We zijn uitgeroepen 11 januari. Onze jeugdprins ook. En het jeugdboerenbroed is ook toen uitgeroepen. Het was één goed feest toen, 11 januari. Ja, die zijn er ook bij, het jeugdboerenbroedspaar. En natuurlijk... het werd er met de paplepel in ja, gegeven. Ja. ja. En wanneer waren ze nog echt verbonden? Want dat vind je wel bijzonder als ik zo'n jeugdboerenbroedspaar. Ja, dat... Ik weet niet, hebben we dat hier gemunterd niet dan? Dat jullie ook een jeugdboerenbroed hebben? Nou, bij mijn weten, maar ik weet niet alles, ik dacht het niet. Maar God Wim weet sticht. Jawel. We hebben wel een boerenbroedspaar. Alleen, we hebben meer boeren dan paren. Ja, overal gaat het anders. Wie gaat zo'n uitroping eigenlijk bij jeugd te werk? Nou, ik vroeg eerste jeugdprins, wie is er uitroping gegaan, Joris? Goot. Ja, veel te dicht. En werd ze uitgeroepen, wie het ze eigenlijk? Ik ben jeugdprins Joris de Eerste. Joris de Eerste? Ja. Oh, en die adjudanten? Dat zijn Finn en Fenner. Aha. En dan werd ze uitgeroepen op zijn avond en wat gebeurt er dan allemaal? Ja, dan werd ze eigenlijk goed feest. Heb ze er ook foto's van of zo gehad? Of een filmpje van? Ik heb foto's. Heb ze foto's ervan? Hè? Ja. En wat zei ze op school ervan, dat stoel? En één keer prins weerdes. Nou, volgens mij vond ze het heel leuk. Ja? Ja. En heb ze ook het meer verkering gekregen daardoor, of is dat... Maar anders wil ik ook jeugdprins worden. Dan wel, Wim, dan wel bij Roncalli, hè? Uiteraard. Je bent ook de 11e uitgeroepen. Ja, ik ben ook de 11e uitgeroepen. Want ik heb van tevoren, heb ik eerst nog de hele avond zo zelf stond te draaien. Want ik draai altijd bij de BVV de Schuipjes, muziek draaien. En ja, daarna, toen in één keer, werd ik nog uitgeroepen. Dus neem eens uit meer verwacht, want ik stond eerst de hele avond zo achter die draaitafel. Daarna werd je uitgeroepen, ja, toen was het natuurlijk een groot feest. Maar in mijn dagelijks leven werk ik bij Electronic Equipment en ik maak allemaal elektronica, printplaten, ja, noem het maar op. Dus er werd heel gedaan geprint nu bij de shop. Nou ja, geprint, ja. Nou, du gaat nu als prins door het leven. Ik heb dat net ook een andere prins gevraagd. Wie was de eerste nacht met tegen of heb ze geen prinses? Nou ja, ik heb geen prinses, dus... Dus hebben ze een eenzame nacht gehad? Ja, eenzame nacht zo, ja. Maar ja, wel die adjudant te bieden. Ja. Maar ik denk dat ze ook blij horen dat er niemand anders mee was, dus dat... Maar of ze met die adjudanten van dichte nacht door wil springen, dat is ook nog te wrong natuurlijk. Nou, zo'n knappe blonde jong, hè. Ik neem het maar op, hè. Allemaal jonge jongens, het maakt allemaal niet uit. Stel ze eens even voor, hangers. Dit is Martijn Kuiper, Oogend Wiert, helemaal van de Fatima, Joris Verdonschot, van de stad, van de Singelhoentje. Hey, Dennis Seuren, ook van het Groene Woud, keichic. En dan heen nog Juri van Gemert, eigenlijk van Leuken. Hij is even samen gaan wonen op Moezel, dus ja. Ja, en wat voor ons dan belangrijk is, ik zie nog een paar dames ertussen. Ja, dat dacht ik wel dat je dat moet vragen. Ik dacht gewoon er al niet over beginnen. Dus Tess, kartig niet. Ook van Leuken. En nee, Naomi Jansen, die is helaas bij ons de grens
vorig jaar overgepasseerd. Noord-Brabant zo, naar Beul, ja. Oh, kijk eens. Ja. Er is nog altijd de kans dat ze terugkomt. Dus, Ja. En hier zit er nog een. Oh. Die is wel helemaal teruggekomen van Brabant, Noord-Limburg. Ja, sommige mensen weten wie het moet. Maar En dat is men niet Rabbels. dan heb je toch wel een hele grote groep om de heer. Ja. Dus dat moet een super vastelovend werden. Zeker, zeker. Ik ben ook blij dat ik ze alle vier heb kunnen charteren ervoor. En Ja. daarmee kunnen we samen een heel leuk seizoen maken. En door hier het hem. Ik hoor menig kratje aankomen. Heb zo een spreuken neem aan. Waar? Ja. Laten we eerst de jeugdprins Ja. aan. Oké. Even kijken naar judo. Munten verzamelen of een vurken blussen. Want dit vastelovingsvuur is niet te sussen. Hey! Daarachteren hebben ze dat niet gehoord. Kan ze dat nog eens een keer zeggen? Even kijken naar judo. Munten verzamelen of een vurken blussen. Want dit vastelovingsvuur is niet te sussen. Heel goed. Oké, je knallen, Joris. Dan gaan we dat proberen om naar overheer te komen. Ik weet dat het lastig is, maar... Het is het einde van de hanger. Dit jaar ben ik land hier. En volgend jaar gewoon weer bij de hanger. Hey! We hebben een geweldig nummer gemaakt. Want ik vorm samen met Martijn het duo Deen Danger. Daar komt ja Deen Danger ook vanaf. En we hebben afgesproken met de regie dat we dat nummer mochten zingen. Dat zal Dat- zeker mogen. En dan volg ik nog een aandacht voor een van de best zingende prinsen uit de wereld. Dank u. Ja mensen, dat gaan we. Wat gaan we dit jaar weer leren? Gaan we iets goeds beleven? En wordt het weer super gaaf? Vroegen we elke keer af. Met dit jaar gaan we niet vuur op, de vaste loop weer top. We zijn niet blij dat wij stond, het is nog niet gedaan. Heb je het nu al gehuurd? Dit jaar is het gebeurd. Hey, is de landheer? Ik ben de landheer. Hey, is de landheer? Ik ben de landheer. Hij zingt daarom, tum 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 tum. Wij zingen rom, tum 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 tum. Ja, hij zingt rom, tum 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 tum. Wij zingen hey, hij is de landheer. Wat een feestje. Ik wist al vanaf het begin, willen we land hier zien. Veel sloppeloze nachten, hebben lang moeten wachten. Met dit jaar gewoon een vuur op, de vaste lopen schwift op. We zijn niet blij dat wij stond, het is nog niet gedaan. Heb je het nu al gehuurd? Dit jaar is het gebeurd. Hey, is de landheer? Ik ben de landheer. Hey, is de landheer? Ik ben de landheer. Hij zingt daarom, tum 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 tum. Wij zingen rom, tum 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 tum. Ja, hij zingt rom, tum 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 tum. Wij zingen hey, hij is de landheer. Het feest dat kan beginnen, want de landheer is binnen. Ringel nu door de zaal, waar het schroef is niet normaal. En we zingen. Hij is de landheer, ik ben de landheer. Hij is de landheer, ik ben de landheer. Hij zingt daarom, tum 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 tum. Wij zingen rom, tum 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 tum. Ja, hij zingt rom, tum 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 tum. Wij zingen hey, hij is de landheer. Oh, dankjewel.
Als je zo door de vastelavond heen gaat, zal ik zeggen, het kan niet meer kapot en weer. Ik wens je een hele schone vastelavond. Heel veel gezichten, jong en doorheen. En hoe je deze dag van stinkt te kijken, dat is van de vastelavondsvereniging. Ik wil er eigenlijk heel weinig bij zeggen. De jongste dames uit het zuiden van het land. Hier zien ze brug, vastelavondsvereniging De Bestkes. Je ziet de stukker uit steen, of niet? Ja, ja. Alsjeblieft. Wat zit hier een prachtig stel bijeen. Super, super. Wie lang dood je dit alle? 43 jaar. 43 jaar. 43 jaar mensen. Daar kan een applaus van aan, alsjeblieft. Veel loesteren braderieën op. En we gaan met stoeten met. In Ransdaal zijn we met paarden en karren met geweest. Dat is prachtig, die stoet. En ze zijn al bij de koningin geweest. Op Soesdijk, bij Juliana. En hadden ze een schone besjepop aangereikt. En voor de prinsessen hadden ze abrikozenvlaai metgenomen. En Bernard, hij stond boven aan het bordes. En dan zei er, kom maar hier met die vlaai, kom maar hier met die vlaai. Nee, zachte ze. Nee. Die zijn voor de prinsessen en niet voor u. Precies. Ja, dat stinkt bijna onbekend dat er alles voor hebben. Hè. Ja. Ja. Kom maar gezellig bij je. Je komt er maar bij zo'n... Nou, afloop hebben we voor... Wim is gelukkig getrouwd, dat duidt niks. Ik ben binnen 60 jaar getrouwd. 60 jaar getrouwd. Nee, 60. En mee. En met de gemeenste oog? Ja, ik weet het wel. Maar dan heb je hem toch wel goed verzorgd. Ja, dat is te hopen. Dat is te hopen dat het goed is geweest. En als ik allemaal zo'n jong dames, dan moet ik eigenlijk dames niet naar de leeftijd vragen, maar 60 jaar getrouwd. Ja, dan is het toch, hè? Ja, maar die kunt ze met 12 jaar getrouwd zijn, hoor. Verleven die niet in Bangladesh of zo, hè, Wim? Oh nee. En na afloop van al die festiviteiten, dan heb je een rollatorparty, of... Nou, dat hebben we nog niet nodig, gelukkig. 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 Oh, gelukkig. Wie moet ik u eigenlijk zien? Moet ik u zien als een vastelavondsvereniging? Een folkloregroep zijn we. Oh, zo. Ja, folkloregroep. En je gaat altijd gezamenlijk, je hebt nooit geen vuurgangster of zo. Nee, maar we zijn de patrones van de carnavalsvereniging van Steen, van de Steenderbuk. Van de Steenderbuk, ja. Ja. En we gaan met de optocht met. Wie zit er op dat idee gekomen om dat te doen? De motorheuvel is ontstaan met de bejaarden nu. We waren weer nog jong. We hebben braderieën gelopen. En van alles gedaan voor zanten op de orde. Bejaarden en busken te helpen. En zodoende zijn we ontstaan. Dat was voor dat aangeboden, waar de burgemeester ook daar. En dan zag hij, daar moet je er een groep van maken. En zodoende waren we met 24 dames. Met 24 dames? Ja. En nu zit je met het minder. Ja, dan zijn we nog met 7. Dat sturen we uit, ja. En we kregen geen nieuwe helaas erbij. Ja, dan doen we nu toch een oproep plaatsen. Ja. En ik vind je ook, wie zo'n knap het Bestkes, de euro steekberen bij of niet? Ja, zeker. Ja, zeker. Ja, de euro steekberen. Die 2 mannen, dat zijn de chauffeurs. Zijn dat de chauffeurs? Ja. Oh, dus... Ja, maar Overal met naartoe. die mogen niet drinken, dus dat wil niks. Nee, dat is de Bob, hè. Zit dat te boppen? Oh, dat is wel fijn, zeg. Je ziet toch, ik had het al gedacht dat je heel slim zit. Ja? Dus je lust hem wel? Ja, op zijn tijd, hè. Je hebt gelijk. Met wat voor leeftijd mogen dames zich bij u melden? Met 50 eigenlijk. Maar ja, sommigen, als ze eerder behoefte eraan hebben, mogen ze ook erbij komen. 48, zo, dat mag ook. Ik heb het idee dat ik me laat omboeien. Ik kom bij u. Ja, Wim, dan bent u de eerste transgender bij de Bestkes. Dus het gaat heel gezellig weer door een steen. En dus je ziet de vastelavondsdag, zit je nog volle bonger weg is. Heb je ook een liedje? Ja,
Ja? Doet je een stukje zingen voor ons? Op de bühne of waar wilt ze dat doen? Zo voor hier, dan wacht, dan helpen we u allemaal even een beetje. Rustig aan, hè. Hier is een stapje, maar... Ik heb de tijd. Kindje, wem kan ik de microfoon geven? Wem kan het helste zingen van u? De besjes uitleen. Leef wie een besje, want du leefst maar eens. En never Spaß auch Australisches kent. Leef wie een besje, staan voor iedereen klaar. Dat doen voor besje al meer als 40 jaar. Is er gaat te doen in steen, verzen erbij. Alle besje groot en klein, zingen zie aan zie. Vullen wir ons jong en gezwang, een drankje mocht erbij. En zingen weer voor de lu van Stijn, no luister toch eens hier. Leef wie een besje, want du leefst maar eens. En never Spaß auch Australisches kent. Leef wie een besje, staan voor iedereen klaar. Dat doen voor besje al meer als 40 jaar. Vasteloven staat voor ons met een schwanker dicht. En kriegt het beste van het jaar weer een nieuw gezicht. Al dat maken veel plezier en drankje mocht erbij. En zingen weer voor de lu van Stijn, no luister toch eens hier. Leef wie een besje, want du leefst maar eens. En never Spaß auch Australisches kent. Leef wie een besje, staan voor iedereen klaar. Dat doen voor besje al meer als 40 jaar. Leef wie een besje, want du leefst maar eens. En never Spaß auch Australisches kent. Leef wie een besje, staan voor iedereen klaar. Dat doen voor besje al meer als 40 jaar. Sterk. Nou beste kijkers, dit waar ze doet, het Brandsvastelovenscafé. Wim, het zit er weer op, het gaat razendsnel. Als het gezellig is, dan gaat het zo verschrikkelijk snel. Hier in het Vastelovenscafé. En ik hoop dat ik de volgende keer weer terug mag komen. Sowieso Wim. We zien ons beslist de volgende week weer terug. Nou, ik geef heel even het woord over Jimmy. Ja, voordat we echt helemaal aanzien gaan pakken, gaan we nog één keer knallen. Want na de besjes hebben we nog een topper van het formaat voor u klaarstaan. Leef lu, geef een fantastisch groot applaus. Want eerst voor u, Ruud Appelo! Hoe zijn die handjes? Hop, hop, hey! Links, rechts, vor, zurück und beuge durch die Knie. Komm, mach jetzt alle mit, dann fühlst du dich ganz fit. Links, rechts, vor, zurück und beuge durch die Knie. Komm, mach jetzt alle mit, dann fühlt man sich wieder fit. Hey, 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 hey.
dann joggen in den Park. Ich fühl mich jetzt ganz klasse, fühl mich fit und stark. Und dann unter der Dusche, dann wird man wieder frisch. Ja, täglich viel Bewegung, das ist der neue Hit. Einmal links, einmal rechts, Bewegung ist ja gut. Und danach fühlt man sich wohl ganz locker, richtig gut. Links, rechts, vor, zurück und beuge durch die Knie. Komm, mach jetzt alle mit, dann fühlst du dich ganz fit. Links, rechts, vor, zurück und beuge durch die Knie. Komm, mach jetzt alle mit, dann fühlt man sich wieder fit. Wenn du mich küsst, fang ich zum Stottern an. Dein Gesicht, dein Lächeln und auch deine Stimme. Liebling, es ist mir ja so vertraut. Wie ein Engel hier auf Erde. Mensch, was hab ich mir heut auf dich gefreut. Aber ich finde keine Worte. Baby, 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 baby. Wenn du mich küsst, fang ich zu stottern an. Meine Reaktion auf deine Liebeserklärung. Ich hoffe, dass es die erwünschte ist. Du bist wie ein Engel hier auf Erden. Jetzt weiß ich, dass du die Wahre bist. Aber ich finde keine Worte. Baby, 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 baby. Wenn du mich küsst, fang ich zu stottern an. Oh, baby, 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 baby. Ich liebe dich von Anfang an. Du bist die Liebe meines Lebens, bitte nimm mich so wie ich bin. Wenn du mich küsst, fang ich zu stottern an. Oh, baby, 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 baby. Ich liebe dich von Anfang an.
Dit programma werd mogelijk gemaakt door Autoservice Geins, Wasserie de Orchidee, Vleeshouwers Financieel Advies, Crevo Ramen en Deuren, Hanze Dranken, Grand Café de Pauw en Autoschade Peter Brouwers.